Woensdagavond ging op het Witte Gebouw van de Vlisco in Helmond een bijzondere lichtshow in première. De bekende lichtarchitect Harg Hollands heeft een 20 minuten durende video gemaakt waarin 10 stoffen met bekende Vlisco-patronen in elkaar overlopen. De beelden op het gebouw zijn het beste te zien vanaf de Kanaaldijk. Deze projectie maakt deel uit van het project Kanaalzone. 19 objecten langs het kanaal worden in de loop van dit jaar aangelicht.